Zo werd Guillaume na alles eindelijk zelf toch koning. Die ommekeer zou, zoals wel vaker het geval bij landsregeerders, van mijn grootvader een heel ander mens maken. Verantwoordelijker. Verstandiger. De sfeer de vonken van het koninkrijk. Dat ik het statuut voor het koninkrijk en de grondwet zal onderhouden en handhaven. Ik zweer dat ik de onafhankelijkheid en het grondgebied van het koninkrijk met al mijn vermogen zal verdedigen en bewaren. Dat ik de vrijheid en de rechten van alle Nederlanders en alle ingezetenen zal beschermen. En tot instandhouding en bevordering van de welvaart alle middelen zal aanwenden welke de wetten mij ter beschikking stellen. Zoals een goed en getrouw koning schuldig is te doen. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Ook Anna Paulowna kreeg eindelijk de titel waar ze zo naar verlangde. Ja. Ik ben blij. Dat is nou van jou. Ja. Ik ben blij. Misschien dat wij nu ook beter... tussen ons. Geen last meer van elkaar. Hoe was het al die jaren? De monarchie is als een gevangenis. Hoe verder de deuren opengaan, hoe meer wij gevangen blijken te zitten. Ik kwam er eigenlijk nooit zo goed achter waarom de oude koning zo abrupt stopte. Was dat nu om dat uitgelokte krantenbericht? Of wilde hij gewoon rustig en eindelijk gelukkig gaan leven? Hij ging met zijn Harriet, waar zoveel over te doen was geweest, in Berlijn wonen. Nou, kom eens op. Zo. Zal ik jou nu eens pakken? Kom. Het leven in Nederland en Den Haag kabbelde voort. Tot het jaar 1848. Toen veranderde er van alles in Europa. Nieuwe regeringsvormen, omwentelingen, opstanden. En in onze familie, kleine beschaafde oorlogen werden daar gevoerd. Zeker tussen de dames. En al helemaal toen Marianne, de zuster van de koning, kwam logeren. Ja,
mijn man en ik zeiden wel eens jammer dat Maurits onze tweede zoon is. Gezien de erfopvolging. Zulke dingen moet je niet zeggen, Sophie. Niet waar die bij is. Kinderen onthouden dat soort dingen. Straks heeft Maurits een keer ruzie met zijn oudere broer, dan zegt hij dat. Mijn moeder vindt dat. Ik denk heus wel over de dingen na, Marianne, voor ik iets zeg. Marianne geeft gelijk. En bovendien, jouw zoons zijn nog niet aan de boord. Die kinderen. Zij missen zoveel. Wat bedoelt u daarmee? Vaders. Moeders. Zeggen als ik niet gewenst ben. Natuurlijk, jij bent welkom, Marianne, maar de reden van jouw bezoek. Vrouwen moeten zich schikken. Oh ja? Als ik de vader van mijn kinderen zelf had mogen uitzoeken, dan was iedereen een vast gelukkig. Ik heb een villa gekocht in Voorburg. Ik ga alleen wonen. Wat doe je daarmee? Zo dichtbij. Zo dichtbij? Wat doe je daarmee? U vroeg mijzelf, majesteit, om... Ik ben hier niet verheugd over, meneer Torbeck. U vroeg mijzelf, majesteit, om gezien de oproerige internationale situatie een nieuwe eigentijdse grondwet samen te stellen. En dan spreekt u voor zich dat deze grondwet nieuw en eigentijds is. Ja, maar hiermee zaagt u aan de poten van mijn troon. Jazeker, majesteit. De huidige grondwet die uw vader nog ondertekende laat nog steeds te veel macht bij de monarch. Toegeef op zijn tijd is niet slecht, majesteit. De koning van Frankrijk kon dat niet en zie wat er gebeurde. Het volk zette hem af. En uw vader verloor België omdat hij niet luisterde. Mensen waren toch gelukkig met de macht en de invloed van mijn vader, of niet soms? Jazeker, dat was inderdaad een onbegrijpelijk mirakel wat zich waarschijnlijk geen tweede keer in die maanden zal voordoen. Er waait een nieuwe wind door Europa. Ja, er waait altijd een nieuwe wind door Europa. Dat is net zo gewoon als het schijnen van de zon. Ik ga gescheiden wonen van dat stuk vuil van een echt. En daarbij... U wilt toch niet met uw vader vergeleken worden? Ik ga gescheiden wonen van dat stuk vuil van een echtgenoot van. En wat dan nog? Hebben jullie het dan zo goed gedaan? Ik heb Kio nog nooit gezien voordat u met hem trouwen. U bent getrouwd met de grootste twijfelaar van Holland. U had Kio nog nooit gezien voordat u met hem ging trouwen. Uw huwelijk ging om internationale belangen. Kio, mijn broer, ik hou van hem hoor, laat dat voorop staan. Maar hij is nu natuurlijk wel koning Windhaan der Nederlanden. Het is toch zo? Laat staan dat hij zijn eigen kinderen kan opvoeden. Wat? Het is toch zo? En u bent zo koud als Rusland zelf. U loopt alleen maar te bidden omdat Gio er nooit is. Wat bezielt jou in godsnaam? Ja, Marianne. Een kleintje, die marcheert wel heel, heel erg schuin, Sophie. Rustig, Sophie. Rustig. Rustig, Sophie. Rustig. Maar het is wel waar. Ik ben niet zijn enige vrouw. Er zijn anderen. Ik ben niet zijn enige vrouw. We moeten dan er zijn anderen. Dansen. Emilie. We moeten dan voor hem dansen. Papa! Papa! Moet je kijken. Dat klopt heel erg knap. Dat klopt wel. Dat vind ik echt heel erg knap. Dank u. Ben ik trots op u, jongen. Ik ga een echte kerel van jou maken. Neem maar een lekkere slok bier. U bent geschikt, maar er gaan stemmen op die zeggen dat uw oudste zoon dat niet is. Waar is uw zoon? U bent geschikt, maar er gaan stemmen op die zeggen dat uw oudste zoon dat niet is. Waar is uw zoon trouwens? Hij zou hierbij aanwezig zijn. Oh, betekent de nieuwe grondwet ook wel dat ik u moet vertellen waar mijn familieleden uithangen? Majesteit, wij moeten werkelijk naar een constitutie... Ja, die liberaal en democratisch is. Het kippenhok spreekt. Hoe het ook zij, majesteit, er mag nooit meer een regime gevoerd worden waarbij ons land, uw land, door uw vader, zoals dat in de volksmond heet, naar de sodomieterij is gebracht. Alle vorsten van Europa moeten inbinden op straffen van revolutie. Dat inbinden betekent dat u samen met het kabinet der ministers voortaan met één mond zult spreken. En dat u het dus altijd eens bent met de ministerraad. Jazeker, majesteit. Dan heb ik helemaal niets meer te vertellen. Jazeker, majesteit. Als ik teken,
Als ik teken, blijf ik dan koning? Alleen dan, majesteit. Alleen de politieke onschendbaarheid. Alleen de ministers zijn verantwoording schuldig aan het parlement. Dan wil ik politieke onschendbaarheid. Alleen de ministers zijn verantwoording schuldig aan het parlement. Het spijt me. Zo'n verschrikkelijke tijd achter de rug. Mijn laatste kindje. Ik zag dat Albert het knuffelde. En volgens mijn morgen was het dood. Zes weken heeft dat liepertje geleefd. En mijn echtgenoot heeft daar besmet. Ook dood. Maar ben jij zelf ook dood? Ik vermoed, mijn schoonzuster geeft water pokken. Maurits? Pokken? Kom je wel gaan. Maurits? Kom je wel gaan. Gezag is op zijn sterkst, majesteit, in een min of meer ongrijpbare symbolische vorm. Dat ziet u ook in de positie van het opperwezen. Kijk, Thorbecke, je bent krasierig. En je kunt gaan, ik zal er in de komende tijd nog eens over nadenken. Zo, nou, daar zijn we. Stinkend en wel. En, hoe gaat het hier? Laat me raden, een nieuwe wind door Europa zeker? Uw vader en ik bespraken net mijn voorstel tot een deugdelijke grondwet... waarin de positie van uw Huis van Oranje geregeld is. Oh, maar die plaats is prima geregeld. Ministers en Kamerleden zijn ambtenaren. Kleine, miserige mannetjes die te lui zijn geweest om een vak te leren. Die nu met communistische lokvogels de hardwerkende Nederlander gek maken. Met ideeën waar de schurftigste hond nog geen brood van lust. Het is kiezen of delen, majesteit. Het gedrag van uw zoon is toch wel een heel overtuigend bewijs om ervoor te zorgen dat hij als uw opvolger nooit ook maar één touw in handen krijgt. U heeft nog 24 uur de tijd om met volle overtuiging in te stemmen met deze grondwet. U heeft nog 24 uur de tijd om met volle overtuiging in te stemmen met deze grondwet. Zo niet, dan vrees ik voor al uw ramen in al uw paleizen. Wij hebben enige rijtuigen paraat staan voor het geval wij uw gezin moeten verplaatsen. En Fuji is de nieuwe wind. Wie wil kom jij even hier? Jou. Ga jij maar even op de gang staan wachten. Ho. Ja. Doe maar wat opa zegt. Zijn jij eens op. Als deze grondwet wordt aangenomen, dan ziet Nederland mij nooit meer. Dan ga ik met Sofie en de kinderen in Berlijn of Moskou wonen. U beseft toch wel dat het verdomd veel op chantage leek, hè, daarnet? Ja, 24 uur. Ja, 24 uur om onze kont mee af te wegen. Ik denk dat die omwenteling voor Guillaume toch nog onverwacht kwam. Hij moest afwegen, nadenken, raad vragen, beslissen over de toekomst van ons land. Weg met Oranje of Oranje als Franje, dat zeiden ze toen. Twintig uur.
Het is maar politiek. Nee, het is niet maar politiek. Mijn familie. Het is maar politiek. Nee, Anna, het is niet maar. Mijn familie ligt hier 300 jaar. Wij hebben 500 complotten overleefd. Staatsgrepen. Een nieuwe lente, een nieuwe revolutie. Alles is. Zolang God maar aan onze zijde is. Ja. Goed. Jo, ik wil zo graag ons nieuwjaarsfeest vervroegen. Marianne is terug. Zij kan hier blijven. Maar zij is ziek. Kio, zij is ernstig ziek. Ik wil ons oudjaarsfeest vervroegen. Dan kan zij niemand besmetten. Dan kan ze in bed blijven. Ja? Ja? Ja, is goed. Proberen nog één keer redelijk met zijn zoon Kleintie te praten. Maar de stemming in het land was duidelijk. Nederland had genoeg van een absoluut vorst. Ik heb vannacht nagedacht en overwogen. De grondwetswijziging, zoals die door de commissie onder leiding van de heer Thorbecke is voorgesteld, zal ik aanvaarden. Met heel mijn hart zie ik de onvermijdelijkheid van dit besluit onder ogen. Ik feliciteer dan ook onze geliefde Nederland met de geboorte van een nieuwe constitutie. En we noemen haar de constitutionele monarchie. Parlementaire democratie, majesteit. Toen kwam diezelfde week nog die beruchte vervroegde oudejaarsavond. En toen kwam diezelfde week nog die beruchte vervroegde oudejaarsavond. Omdat ik ziek ben en ik dus niet naar beneden kan komen, daarom wil Anna Pavlovna. Omdat ik ziek ben en ik dus niet naar beneden kan komen, daarom wil Anna Pavlovna nu oudejaar vieren. Waarom? Het is toch irritant. Het is absurd. Ja, absurd. Waarom haat jouw moeder mij zo? Alles wat vrouw is. Ze haat u niet, tante. Zeg maar wel. Ze haat alles wat vrouw is. Ik ben geen vrouw. Wat zei je? Wat? Wanneer? Wat? Net. Wat zei je? Wanneer? Net. Moeder is gewoon een beetje. Wat? Moeder is gewoon een beetje. Wat? Ze is gewoon zo vol welsmert. Welsmert? Het spijt me echt heel erg voor u. Kleintie, heb jij niet iets. Lekkers? Dat is lief, kleintje.
oudjaarsavond, 28 december. Ze is zeker bezig een eigen Anna-tijdrekening in te voeren of zo. Nou, bespottelijk. Leopold. Wat goed dat je er bent. God, ik jou toch nog eens ooit een kaakslag heb gegeven. Leo. Leo, je bent helemaal grijs. De leeuw van Vlaanderen krijgt grijze manen. Niet alleen de leeuw van Vlaanderen. Ook van Wallonië en Luxemburg. En van half Afrika. Afrika? Dat is een dierentuin. De koning heeft eieren voor zijn geld gekocht. Ik heb half Azië. Oude beschavingen. Rijkdommen. Culturen. Die neem ik ooit ook nog wel van je over. Iets drinken? Mag het zijn? België blijft ook rustig. Het is een zegen, die grondwet. Ik wil toch graag dansen, Anna, op jouw feest. Niet doen, zie je. Met uw verantwoordelijkheid, laat Anna. Geen hand geven. Ga weg. Ga weg. Voor jou vind ik echt heel vervelend. Heel vervelend. Weg. Ga weg. Ik heb van harte gefeliciteerd met jullie op grondwet. Nou, voor het spoedig nieuwjaar voor jullie al. Dat is zo stomachtig. Hij is toch een oud grondwettelijke meester, zit van tante Marianne. Stuk ongeluk, je eigen zoon sloopt in je hand. En je komt in je hoofd op zijn rol. Doordat Marianne zoveel mensen van de hofhuishouding had besmet op dat feest, bleef ook onze familie niet gespaard. Dat mag het. Maurits kreeg ook de pokken. Hij wordt weer gezond, zeggen de artsen. Ik zou sterven als het niet zo was. Ze is meer dan 1000 mensen besmet. Hoe is het met haar? Met Marianne. Ze is meer dan 1000 mensen besmet. Niet dodelijk, godlof. Hoe is het met je man? Wij hebben uw zoon al een week niet gezien. Hij is op Blo. Vrouwen. Helpt u ons. Alsjeblieft. Tjuk.
vrij voor u, papa. Hou op. Ga naar huis, ga naar je gezin. Nee. Dit is mijn koninkrijk, papa. Het enige wat jou tot een fatsoenlijk man kan maken, zou mijn overlijden zijn, hè? Omdat ik dan moet opvolgen? Nee. Ik zal mij vreselijk misdragen. Weet je waarom? Ik zal ervoor zorgen dat Holland mij zo diep verafschuwt dat ik nooit onder de nieuwe grondwet hoef te dienen. Daarom. Maar we kunnen het wel proberen. Wat? Wat? Uw dood? En dat ik dan binnen een paar maanden van dit land een republiek maak. En dan... Einde monarchie. Wat ben je toch een schoft? Zullen we het proberen? Als ik nu de trekker overhaal, dan bent u verlost van al die donkere kerkers in uw hoofd. Holland heeft vast meer respect voor een vadermoordenaar dan voor een slappe meeloper. Vaders en zonen. Het bleef een moeilijk verhaal. Ik denk dat door die confrontatie de oude en donkere gedachten weer bij mijn grootvader gingen opspelen. En ja, dus zocht hij kracht en steun bij zijn oude vriend, de bisschop van Tilburg. Ik wil jou een paar aanwinsten van het bisdom laten zien. Nee, het zou jou heel erg interesseren. Zo ben je wel altijd bij me in de buurt. We hebben een paar prachtige iconen ontdekt. Net daarboven, ik laat het je zien. Kom, ik neem die gaslamp. Je vader op te volgen, maak je mij, maar vooral je eigen zoon diep. Guillaume? Als jij weigert je vader op te volgen, maak je mij, maar vooral je eigen zoon diep ongelukkig. Verlaat mijn woning. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. U zult worden opgehangen. Als er iets met mijn jongen gebeurt dan. Wat dan? Als je echt gelukkig met haar kunt zijn. Doe het. Of de troon overnemen en koning worden. Of haar. Ik wil trouwen met Mathilde. Ah! Ah! Ik wil trouwen met Mathilde van Limburg-Stierum. Dat is wat ik wil! Zal uw nieuwe vorst. Guillaume, mijn broer, hij is nu natuurlijk wel koning Windhaan der Nederlanden. Als ik nu de trekker overhaal, dan bent u verlost van al die donkere kerkers in uw
uw hoofd. Jullie moeten je omkleden nu. Jullie gaan terug naar papa en mama. Maar we willen bij u blijven. Dat kan niet. Ik moet naar Tilburg. Er is iets gebeurd met grootpapa. Maar mama schrijft de hele tijd brief en papa is naar een post. Naar een wat? Naar een prostitueel. Waar hebben jullie geleerd? Het spijt me, majesteit. Laat maar door. Wie weigert mij? Ik sta de koning bij. Wat moet mijn man met een bisschop? Hoe durft u mij verbieden? Ik sta de koning bij, als enige. Dat is met hem aan de hand. Hoe durft u mij verbieden? Hoe durft u? Wat is met hem aan de hand? Maar er waren al problemen. De koning is gevallen. Maar er waren al problemen met de longen. U te zien zou hem te veel emotioneren. Is kleintje daar ook? Waar is mijn oudste zoon? Is vast onderweg. Ik heb mee. Nee. Met het volk. Is het straks mijn zoon als koning? Er is nog zoveel, Anne, dat je niet weet. Ik weet het liefst. Ik weet het. Droom. Wordt men niet ongestraft.
mijn voorbestemming als koning van dit land heb ik toch zoveel mogelijk gerespecteerd. En als mijn schoonvader sterft, dan moet ik koningin worden. Maar ik zal het beter doen dan Anna Paulowna, die alleen maar aan zichzelf denkt. Ik houd mijn hart vast voor mijn eigen man. Hij is soms zo... Is het gebeurd? Ja, hij is overleden. De laatste keer dat ik hem zag, ik heb hem bedreigd met een pistool. Helemaal anders dan ik. Grap eigenlijk. Hij was zo helemaal anders dan ik. Openbare rouwbeklag. Moeder heeft vreselijk gehuild in Tilburg. Het is openbare rouwbeklag. Daarom doet ze dat. Verhoogt haar toelage als koningin weduwe. Medelijden uitlokken, daarom doet ze dat. Zeg, die zogenaamde scherpzinnigheid van jou, dat is niet aardig. Zo is mijn moeder niet. Ja. Nu word jij... Ik weet hoe ik daarover denk. Nee. Never, jamais, niemals. Weet je ook hoe ik daarover denk? Oh, ja. Ja, koningin Sophie. Ik weet die titel wel geven hoor, als je daar zo van houdt. Maar alleen tussen deze bomen. Een echte koning, dat zou ik misschien nog wel willen. Monarchie is alles of niets. Als jij weigert je vader op te volgen, maak je mij, maar vooral je eigen zonen, ja? Onze jongens, diep ongelukkig. Denk aan dit land. Jouw land. Denk aan de erfopvolging. Nou moet je... Sophie, je hebt het toch goed hier? Je hebt je vrienden waar je mee schrijft. Sophie, je ontvangt hier mensen die allemaal veel slimmer zijn. Je hebt het toch goed hier? Je hebt je vrienden waar je mee schrijft. Je mag gaan waar je wil. Je ontvangt hier mensen die allemaal veel slimmer zijn dan ik. Met onze prachtige jongens, je mag gaan waar je wil. Wil je een paleis voor jezelf? Nee, niet dat. Geen tranen. Jij wist heel goed... Oh nee, niet dat. Geen tranen. Jij wist heel goed waar je aan begon door met mij te trouwen. Ik zei geen nee, omdat ik dacht dat jij een leuke vrouw was. Maar ieder mens kan altijd nee zeggen. Ik ook. Nee. Ik word niet de nieuwe koning van Nederland. Ja, jongens. Opa, die is er niet meer. Ja, jongens. Opa, die is er niet meer. Je mag wel huilen, maar... weet je, de dood hoort gewoon bij het leven. Eigenlijk is doodgaan doodgewoon. Het leven gaat gewoon verder en dat moeten wij ook doen. Goed. Word je nu de nieuwe koning? Dan moet ik een tijdje weg. Ik ben net als jullie ook erg droevig en daarom moet ik een tijdje weg. Vader ging naar Engeland om een kennis te bezoeken. Zo miste hij wel het moment... Dat...
Vader ging naar Engeland om een kennis te bezoeken. Zo miste hij wel het moment dat zijn eigen vader werd bijgezet in ons familiegraf in Delft. Die man, God hebben zijn ziel, was bij leven zo goed. Die man, God hebben zijn ziel, was bij leven zo goed. Ons klooster jaarlijks ondersteunen. Begrijp het ook. Een bisschop die niet begrijpt dat een man zijn vrouw nodig heeft in zijn stervensuur, is voor mij geen waarlijke christen. Ik vroeg mij al af wat u... Dus, ik vroeg mij al af wat u hier kwam doen. Nu! Verlaat mijn woning. Nu! Aan mijn vrouw. Daar zitten wij dan. Twee dames. Allebei naar het natte platte Holland gehaald. Allebei zijn echtgenoot. Allebei zonder echtgenoot. Ik heb ministers naar Londen gestuurd. Onze oprechte deelneming met het verlies van uw vader, onze koning. Nu komt u mij lastig vallen. Nou ja, wij willen u graag verzoeken om u ten dienste te stellen van het Nederlandse volk en het onder uw bezielend koningschap de nieuwe tijd in te leiden. Koningschap? Lintjes doorknippen. Gordijntjes wegschuiven en een beetje met je handje wapperen. Het was uitdrukkelijk ook de laatste wil van uw vader. Dat zeg je! Mijn vader heeft met een grondwet ingestemd waarbij er voor mij helemaal niets meer te doen valt. Uw echtgenote dringt erop aan. En uw moeder? En de grondwet zal onderhouden en handhaven. Ik zweer dat ik de onafhankelijkheid en het...